Tamminga is een van de bekendste Frieske dichters van deze eeuw. Op zijn studeerkamer van zijn bungalow De Vlecht in Isbrechtem weet er nog hoe het schreeuwen begon. Ja, hoe begint men als Fries schreeuwen? Dat is wakker ongelijk zelfs. Ik ben nogal een lette beginner, een lette bloeier. Want ik heb natuurlijk mijn opleiding als Fries schreeuwer, heb ik zelfs mijn wijze wat vinden moeten. Je kunt je het nog misschien haast niet meer voorstellen, maar het wie eigenlijk zei dat onder het Fries, daar waren op een legere squallen natuurlijk helemaal net neer en die een enkel Fries versje leren we dan wel eens, maar via dus net. Eigenlijk wist ik amper dat die taal, de taal dus van mijn heid en mem en de taal van mijn huishouding dat ik in dat je dat ik schreeuwen kon. Maar van mijn twintigste heb ik eigenlijk nooit literatuur bedreven in het Fries. Dat is na die tijd komen. Maar wel Fries schreeuwen op steltjes maken op de jongensclub dat ik op zie het en dat soort dingen. En ik wil gedichten lezen. Hè? Verder schuren, dat wie dus mijn grote favoriet toe. En zulke versen als bij gelijk Zwardij en zo, die droeg ik dan mijn viewer voor. En dan wie ik eigenlijk maar lelijk dat mijn maten daar eigenlijk net vol omvoelen, want ik vond het zo mooi. Zo'n streetvers van Verder schuren. Al die dingen die hebben dus, zitten op een tegenstadige ontwikkeling.